Ja, het feit dat wij trots zijn dat er een registratiekans is om mee te doen aan de Eerste Kamer. En dat is nieuw. En daar moeten we veel meer aandacht aan besteden. Want er zijn heel veel thema's op het gebied van de Rijkswetten die ook impact hebben op de Caribisch-Nederlandse burgers hier op Curaçao of op Aruba en op Curaçao en ook op Sint Maarten. Vroeger was dat niet. De gelegenheid was er natuurlijk dat bepaalde groepen mensen die minimaal 10 jaar in Nederland hebben gewoond, maar niet woonachtig zijn in Nederland, dat die al voor de Tweede Kamer kunnen stemmen. Dat gold niet voor de Eerste Kamer. Daar heeft D66 natuurlijk een initiatief in ondernomen. Een wetswijziging tot stand gebracht. Die is recent door de Eerste Kamer aangenomen. En net op tijd om nog mee te doen voor inderdaad verkiesbaar of een kiescollege en daarvoor te kunnen stemmen. En dat is op 15 maart. Maar om dat te kunnen doen moet je je eerst voor eind januari registreren. Daar zijn gegevens voor beschikbaar. Die heb ik even niet paraat, excuses daarvoor. Maar als je daar op zoekt via Google, dan zie je de specifieke richtlijnen en ook het formulier om je te registreren. Dat is ook mijn belangrijkste oproep. Zorg dat je je registreert. Heb je 10 jaar inderdaad in Nederland gewoond, maak gebruik van die stem. Er zijn veel Nederlanders hier die kunnen stemmen. En er zijn ook veel thema's, consulaire zaken, pensioenaangelegenheden, bankaire zaken. Maar ook de Rijkswetten die in het Koninkrijk gelden, die door de Eerste Kamer moeten worden bekrachtigd. En daarvoor moeten wij onze stem ook hier in de Cariben kunnen laten gelden. Ik ben niet vinden dat het een beetje vreemd is dat Nederlandse politicus op het eiland even een soort politieke campagne doen voor deze Eerste Kamersverkiezingen? Nou nee, want er is een Koninkrijk der Nederlanden waar rijkswetten in de Tweede Kamer worden goedgekeurd. Er zijn dus ook rijkswetten die in de Eerste Kamer worden goedgekeurd. En nou wil ik niet zeggen dat alle rijkswetten allemaal impact hebben op Aruba. Maar wel degelijk internationale verdragen of zoiets als een geschillenregeling waar we het in het verleden veel over hebben gehad. Die worden natuurlijk bekrachtigd. En dat heeft impact op burgers hier. Het is belangrijk dat de burgers op het eiland een soort stemkracht hebben in het Eerste Kamer. En ik ben er niet alleen maar aan het zeggen, ik zeg niet stem D66, dat is niet mijn eerste boodschap. Mijn eerste boodschap is versterk de democratie binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Laat je stem gelden, gebruik hem, zeker op het moment dat je dus ook duidelijke opinie hebt en mening hebt over een aantal zaken. En laat die kans niet voorbij gaan.